Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Wat zijn de redenen, wat kunnen de redenen zijn geweest voor de Russische aanval in Oekraïne 2014 en 2022? Daar ga ik het in deze video over hebben. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. De redenen, ik ga er een aantal noemen. En dan zal ik je iets bij vertellen en dan zal ik aan het eind gaan vertellen welke redenen ik denk dat het meest zwaar hebben gewogen. De eerste reden, dat is de reden die Poetin heeft opgegeven. Dat was de denazificatie van Oekraïne. Ja, waarom noem je dat dan denazificatie van Oekraïne? Nou, dat is de verwijzing naar de Tweede Wereldoorlog. En die reden is pas in 2022 gekomen, dus bij die grote inval van Rusland in Oekraïne. En dat heeft dus alles te maken met het terugverwijzen naar het grote Sovjetrijk wat Duitsland gedenazificeerd heeft. En dat wilde Poetin gaan herbeleven en opnieuw voor elkaar krijgen, maar dan nu in Oekraïne. Daarmee hoopte hij dat hij heel de Russische bevolking achter zich zou krijgen. Tweede reden is het verknipte idee zoals Poetin denkt over Oekraïne. Hij heeft erover gepubliceerd en hij vindt Oekraïne een ondeelbaar deel van Rusland. En ja, deels heeft hij historisch gezien wel een punt. Rusland is ontstaan vanuit Oekraïne. Maar dan zou het andersom moeten. Dan zou Oekraïne Rusland moeten veroveren. Maar goed, dat is in ieder geval een van die punten. Een ander punt is het herstel van het Sovjetrijk. Dat zou ook zijn doel kunnen zijn van Poetin dan. Want dan zou hij de leider worden, een grote leider van weer dat grote Sovjetrijk. En ja, zijn grote voorbeeld is Stalin, die dat dus wel voor elkaar kreeg. Ander punt is en dat is 2014, het vasthouden van de Krim als strategisch militair terrein. Het leek erop dat in 2014 de haven van Sebastopol verloren zou gaan omdat Rusland die in feite huurde of leasede van Oekraïne. En de regering in Oekraïne die was daar toch wel naartoe aan het werken van nou, dat willen we heroverwegen. Vandaar dat er snel een Russische puppet, marionet, geprobeerd werd neer te zetten, maar die werd verwijderd door de bevolking. Ja goed, en daar was dan ook de reden dat Rusland zei van oh, maar wij willen pertinent die haven van Sebastopol niet gaan verliezen. Dus dat was dan ook zo'n punt. Een ander punt, en dan gaat het over 2022, dat zijn de bodemschatten in Oost-Oekraïne. Er ligt daarvoor werkelijk biljoenen aan waarde. Van alles en nog wat in die bodem. Dus daar zou dan ook voor Rusland interessant zijn. Want hoe duur de oorlog ook is, als ze Oost-Oekraïne kunnen behouden, en iets meer dan dat ze nu hebben, dan kunnen ze in de toekomst vanuit die bodemschatten alles terugbetalen. Dus dat is voor Rusland ook wel de reden om juist Oost-Oekraïne te willen hebben. Dat was ook altijd het meest welvarende deel van Oekraïne. Dan Lebensraum, dat is een beetje een geladen woord, maar Rusland heeft meer ruimte nodig om zich te kunnen ontwikkelen. Het kan een reden zijn geweest. Een andere reden is een diepere verdediging van Rusland mogelijk maken. En dat verwijst een beetje naar dat grote Russische Rijk. Dat was er omdat de delen West-Rusland, ligt aan eigenlijk de laagvlakte van Europa. En een leger kan bijna gewoon doorrijden. Als je zou willen, zou je van Amsterdam naar Moskou kunnen rijden. Hè? En daar zit weinig tussen wat je echt tegen kan houden, want het is allemaal laagland. En om dus Rusland te verdedigen, wil je dus meer ruimte creëren. En daar zou Oekraïne prima in passen, want daarmee maak je Oekraïne vanuit het zuidwesten maak je Rusland vanuit het zuidwesten veel minder makkelijk bereikbaar, want er zit heel Oekraïne er nog tussen. En laatste, en die heb ik eigenlijk al genoemd, dat was Sebastopol. Die willen houden. Dat is dus strategisch van enorm belang, want wie Sebastopol als haven heeft, die heeft eigenlijk de Zwarte Zee
onder controle. En ja goed, ik heb het eigenlijk al genoemd, dat was dan de Krim. Hebben ze direct helemaal overgenomen, omdat Sebastopol zelf zou te weinig zijn geweest. Dus 2014 is dat gedaan. Nou, dat zijn zo redenen die mee hebben kunnen spelen in de reden dat Rusland deze oorlog is begonnen. Waar denk ik dat het om is gegaan? Nou, ik denk dat de Krim, die strategische reden, ongelooflijk belangrijk is geweest voor Rusland. Daarom in 2014 al opgepakt. 2014 was het ook de bedoeling om die bodemschatten van Oost-Oekraïne al direct in te pikken, zodat Oekraïne zou verarmen en daarna dan een makkelijke prooi zou kunnen zijn. Dat lukte in 2014 niet. Vandaar in mijn ogen dat 2022 een tweede poging is gedaan om dus ook Oost-Oekraïne en de landbrug naar de Krim te verkrijgen. En wat ik nog niet heb genoemd is de watertoevoer van Oekraïne naar de Krim. De Krim heeft een strategisch tekort en een structureel tekort aan drinkwater. En dat moest dus eigenlijk altijd vanuit Oekraïne komen, vanuit dat reservoir boven Zaporizhia, die kerncentrale, moest er water naar de Krim via een kanaal. Nou, 2014 is dat al gestopt. Dat werd opengezet toen Oekraïne het hele zuiden heeft veroverd. Alleen vervolgens was in 2023 er de angst dat Oekraïne richting Gerson, onder Gerson naar de Krim zou optrekken. En dus heeft Rusland die dam laten springen. Daarmee kwam die watertoevoer naar de Krim weer in gevaar. Rusland moest daar een strategisch besluit nemen. Kunnen wij daar een eventuele aanval van Oekraïne tegenhouden? Nee, dat kunnen we niet. Dus moest die dam eraan. Maar daarmee is dus het probleem ontstaan dat de Krim weer een enorm tekort aan drinkwater in de zomer heeft. En ja, dat heeft gevolgen voor de hoeveelheid mensen die er kunnen wonen, maar ook hoeveel landbouw je daar kan eigenlijk laten plaatsvinden. En dat merken ze nu dus, dat de Krim echt wel een probleem heeft met onder andere de watertoevoer. Tegenwoordig ook met brandstoffen, maar dat heeft te maken met de oorlog. Dus ik denk dat de Krim cruciaal is geweest. De denazificatie van Oekraïne, ja, dat is gewoon bullshit geweest. Dat heeft nooit echt meegespeeld, maar dat was puur als een soort van marketing van deze oorlog. Wij gaan weer zo'n grote moederoorlog gaan wij creëren, waar Rusland zo ongelooflijk belangrijk mee is geworden. Want dankzij die gewonnen Tweede Wereldoorlog werd Rusland echt een wereldmacht en Poetin zou dat heel graag terug willen zien. Nou, het is allemaal grandioos mislukt voor wat betreft de doelen. Die doelen zijn pertinent niet gehaald. Er is wel een flink deel van Oekraïne veroverd, maar op dit moment is het zo dat Rusland enorm aan het verarmen is. En dit kost ongelooflijk veel. Dit kan alleen maar interessant worden voor Rusland als ze daadwerkelijk Oost-Oekraïne blijvend weten te houden. En Oekraïne zal er alles aan doen om dat tegen te gaan, want het resterende deel van Oekraïne is gewoon minder welvarend. Die kunnen ook veel minder. Je hebt die bodemschatten van Oost-Oekraïne eigenlijk wel nodig om Oekraïne straks weer op te kunnen bouwen. Deze oorlog kan dus niet zomaar verstoppen dat Oekraïne zegt, dan laten we Oost-Oekraïne wel zitten. Daar is Oost-Oekraïne veel te belangrijk voor de economie van Oekraïne. Dus ik denk echt dat Oekraïne niet zal willen stoppen zonder dat ze echt alles terug hebben, ook de Krim. Dus deze oorlog is voorlopig nog niet voorbij, verwacht ik. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan. En ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!